Dan hebben we een zaterdag, dan gaan we alles voor de Het nieuwe schooljaar op het Raailand College is van start gegaan met de aanmelding voor de maatschappelijke stage. MAS staat voor maatschappelijke stage. Het is een vorm van vrijwilligerswerk waarmee we onze leerlingen willen laten zien en laten ervaren wat het is als je vrijwilligerswerk doet en hoe belangrijk dat is. Leerlingen kunnen kiezen uit een heleboel leuke stages en de stagemarkt die we vandaag organiseren is bedoeld om de juiste match te maken tussen de stagebieder en de leerlingen. Onder andere Match, het Sint-Nicolaas Gilde, De Bie, de Mukkenstal, het Oordenpark en Julenvereniging Venray waren op deze markt aanwezig. Zij probeerden de leerlingen enthousiast te maken om bij hun aan de slag te gaan. Want ze moeten uiteindelijk een keuze maken. Ja, alle leerlingen van het Raailand zijn verplicht om aan deze stage mee te doen. Dat wil zeggen HAVO-VWO 4 leerlingen en VMBO 3 leerlingen. Die zijn verplicht om deze stage te doen. Deze stage geldt ook voor de overgang naar het volgende leerjaar. Dus ze moeten dat positief hebben afgerond, die stage. En anders gaan ze niet over. Hoewel het landelijk niet verplicht is, hecht het Raailand College veel waarde aan de maatschappelijke stage. Nou, de maatschappelijke stage is op het Raailand College verplicht, omdat ze het heel belangrijk vinden dat de leerlingen buiten de schoolbanken ook ervaring opdoen in de maatschappij. En dit kan door middel van vrijwilligerswerk. Dingen die ze bijvoorbeeld in school niet leren, leren ze dan wel tijdens zo'n stage. Bijvoorbeeld het omgaan met andere groepen, het met oudere mensen omgaan, maar ook met kinderen of gehandicapten. Dus er zijn groepen waar je eigenlijk binnen de schoolbanken niet zoveel mee in aanraking komt of mee samenwerkt. En dat kan tijdens zo'n maatschappelijke stage wel. Ze hebben nog even de tijd om na te denken. Hun keuze moet echter voor de herfstvakantie binnen zijn. Video.